Dinsdagmiddag even voor 2 uur is er een grote brand ontstaan bij papierfabriek Van Houten in Zwamen. Een grote opslagbak met oud papier van ongeveer 12 bij 24 meter vloog in brand. De eerste zorg van het personeel en van de brandweer was om te voorkomen dat het vuur zou overslaan op de fabriek. Vanuit de hele regio werden brandweerwagens naar Zwamen gestuurd. Mogelijk dat de brandweer de bak met papier gecontroleerd laat uitbrengen. Door de brand dwarrelen er door heel Zwamen papiersnippers omleeg. Voor zover bekend raakte nemers gewoon bij de brand. Bij het maken van deze nieuwsuitzending was de brand nog niet onder controle.